Bitterzoet wordt mede mogelijk gemaakt door Jills. Ik ben er zo van geschrokken. Dat snap ik. Hij is 8, Esmee, dan kan je dat niet meer doen. Nou, laten we het niet erger maken dan het is. Heb je het gedaan waar iedereen bij was? Ik ben het gewoon zo gewend. Het is een automatisme. Heeft iemand je gezien? Hebben ze je het zien doen? Ik ben bang van wel. Het is gewoon sterker dan ik. Oh, arme jongen. Ja, en Daan is nog tot daar aan toe, maar Pieter. Doe je het ook bij Pieter? Oh, lieverd. Kom eens. Mam! Schat. Esmee, gadverdamme, kap daar even mee. Ik ben het gewoon zo gewend om de gezichten van mijn kinderen schoon te maken. Dat... Weet je wat het is? Moeders zijn gewoon vies. Sinds wanneer vind jij iets vies? Ik vind het niet vies, maar we zijn het wel. Dieren likken hun jongen toch ook schoon? Ja, maar dat komt omdat het speeksel van dieren andere enzymen bevat. Ze kunnen zelfs wonden genezen. Wat ik maar wil zeggen is dat het moederschap een bepaald soort aardsheid met zich meebrengt. Ja, als je voor het oog van 4 artsassistenten een kind hebt gebaard, dan word je al gauw schaamteloos. Ja, dat bedoel ik. Wij zijn de schaamte voorbij. Wat wij allemaal niet doen, waar gewone mensen van walgen. Rook jij altijd aan de billen van je baby? Om te kijken of die verschoond moest worden? Tuurlijk. Ik had ook koekjes op die op de grond waren gevallen. Stopte ik in mijn mond, doe ik nog steeds. Ik frikte loszittende tandjes zo uit mijn mond. Verschoon jij altijd het bed van je kind als hij geplast heeft 's nachts? Ja, ik wel. Maar ik ken iemand en die legt gewoon een schone handdoek neer en zegt dan, slaap lekker verder. Ah, kom op, dat doen jullie ook. Ja. Of kauwgom van je kind in je eigen mond stoppen, omdat er geen prullenbak in de buurt is. Of over je heen laten kotsen en dan een mondje terug noemen. Oh. Poep eten. Sorry? Toen Hugo nog een baby was, had ik hem een schone luier gegeven, maar tegelijkertijd had ik voor Nina een boterham met pindakaas gemaakt. Schat. Zet ik koeien, lieverd. Zeg maar, zeg toch altijd dat je moet het op het bordje laten, hè? Och! Maar ja, eerlijk is eerlijk, ik had het ook kunnen doen. Is het niet gek dat onze kinderen zich voor ons schamen? Erg eigenlijk. Maar ja, voor ons geldt hetzelfde. Ik bedoel, ik ben dol op mijn moeder, maar ik hoef echt niet ieder intiem ding van haar te weten. Nee, het idee alleen al dat ze ooit seks heeft gehad, huh. Ik kom uit een bloemkool. Nee, Esmee, jouw moeder die is bloedgeil op je vader gekropen. Oh, nee. Die grote borst heeft ze gehad. Nee. Ik loop hier even van weg, denk ik. En wie zegt dat ze het alleen maar deden om jou te verwekken? Hou op. Mijn moeder doet het nu echt niet meer. Nou, jouw moeder is volgens mij geiler dan je denkt, hoor. Even serieus. Vanaf een bepaalde leeftijd houdt seks toch gewoon op? Ik mag hopen van niet. Heeft jouw dochter eigenlijk al seks? Lotte? Nee, echt niet. Kom op, Anna. Lot is 15. Ja, dit is echt hartstikke onschuldig. Hé, hey, jongens. Dragen jullie ook eens wat? Maar ik ben moe. Toen de lucht nog schoon was en de seks nog vies, droeg ik ook altijd alles al. Zo, de lucht nog schoon. Ja, de lucht is nu toch vervuild? Komt dat door de seks? Jullie zijn zo naïef. Alsof jij het allemaal zo goed weet. Nou, ik weet in elk geval dat mijn moeder nog wel seks heeft. Hé, hey, mam! Mam! Oh, ben je er al? Jij zou op de kinderen passen. Ja, nou ja, Hugo speelt bij Juri en Nina ik bij Tess. Dus ik dacht, nou, ik nodig ook een vriendje uit. Godverdamme! Nou, dat is weer eens wat anders dan een mondje terug. Moeders hebben ook seks. Ja, nee, klaar nu. Mijn dochter heeft nog geen seks en mijn moeder heeft geen seks meer. Klaar. Gezellig, toch? Ja, lekker. Even zonder man en kinderen. Ja. Is er wat? Ja, nou, nu ik wat ouder word, heb ik een probleem. En ik wil het je eigenlijk heel graag vertellen, want nou, ik zit er nogal mee. Maar ja, ik ben niet zo goed. Maar het is toch niks ernstigs, hoop ik? Nou.
Mama, je kan mij alles vertellen. Kijk. Mam, echt, ik vind niets gek. Oké. Ik heb de laatste tijd steeds meer moeite met... klaarkomen. Wat? Klaarkomen. Oké. Bitterzoet wordt mede mogelijk gemaakt door Jills.